sweet, neat, all complete. She's the kind of girl I love. She's small, tall, that ain't all. True as the stars above. She's a real sweet gal with a tailor-made smile. For a tailor-made kiss, I'd walk a mile. Listen here, boy, if you can meet, take a tailor-made woman, they're hard. Regisseur en soliste bij deze voorstelling. U werkt al geruime tijd met de ZOMA. Kunt u zeggen hoe lang? Als ik me niet vergis, ben ik begonnen wel als soliste in 1980. Ik heb wel misschien 2 of 3 producties overgeslagen, maar ja, dat maakt dus bijna toch al een 15-tal jaar. Ja. Hoe is het om Dirk Fidele Bouwer te regisseren? Oh, dat was best leuk, want ik moet eerlijk zeggen dat ik hem gekozen heb in verhouding tot de elementen uit de groep. Dus tot waartoe die mensen in staat waren, laten we zeggen. Want als je begint met hele grote operetten zoals een Zigeunerbaron, dan kunnen die dat absoluut dus toch niet zingen. Dus dat hebben we dus niet gekozen. Maar het is misschien een operette die, ik denk, in Nederland minder bekend is. Bij ons is ze heel beroemd, maar dan in de vertaling van De Lustige Boer. Maar mag dus wel zijn dat we tevreden zijn met het resultaat. Leo Val, is dat een bekende componist? Ja. Maar Val heeft dus niet zoveel operettes geschreven. Onder andere de Fidele Bouwer is wel een van zijn beroemdste werken. En tot een paar jaar terug werd hij heel vaak opgevoerd, toch in België. Maar ja, nu met die grote operastichtingen enzovoort, die zeggen ja, voor ons is dat geen plaats voor om operettes te doen. Dus dat moet allemaal die musicalafdeling zijn van het Ballet voor Vlaanderen. Dus eigenlijk worden bij ons praktisch geen operettes meer gespeeld. Dus als je echt operetten wil zien, dan moet je eigenlijk bij de amateurgezelschappen gaan. En die zijn er dus ook heel veel in België. Dan moeten we vooral in de West-Vlaanderen bijvoorbeeld. Niet zozeer in Oost-Vlaanderen waar ik woon, maar wel in West-Vlaanderen. Tielt, Kortrijk, Ieper, Roeselaar. Ja. Hoe is de samenwerking binnen de ZOMA? Oh, heel goed, heel goed. Misschien denk ik wel dat zij vinden dat ik wel heel streng ben, omdat ik misschien zo de eisen een beetje hoog stel, maar ik ben veel eisend voor mezelf, dus ik denk dat zij dat ook maar moeten doen. Als zij dus, ik zeg altijd, als je de pretentie hebt om een solistenrol te aanvaarden, dan moet je er alles voor inzetten. Koor! Je hebt de ruimte, dus niet samen hokken aan die ene kant, rond de paardjesmolen, voor de paardjesmolen. En een klein beetje meer schwung erin steken. Ja? Uw aandacht bijhouden. Ik zal meezingen vanuit de coulissen van, wat is het daar? Opkomst van Anna Miral en ook voor het gevecht. Ja? Rondgaan, rondkijken, maar moet wel de attaques in het oog houden. Hè? Wat zijn er die dat niet doen? Niet vergeten. Ja? Toi. Hoe is dat om als professional te werken met amateurs? Ik moet eerlijk toegeven, ik vind dat fantastisch, ik vind dat heerlijk. Waarom? Omdat je dus eigenlijk van niks begint. Zij kunnen dus niks eigenlijk. Ik mag dus wel zeggen dat ik ze leren bewegen heb op toneel. Vroeger was het zo dat ze elk zinnetje maar spraken, vertelden, maar zonder intonatie, zonder spel of wat weet ik allemaal. Dus eigenlijk, ik vind het heerlijk dat je dus die opbouw ziet, tot wanneer dat al die puzzelstukjes in elkaar vallen, zoals bijvoorbeeld op de generaal. En dan zeg je, eindelijk. En dan lijkt het heel eenvoudig als je ze daarna zo op de bühne ziet evolueren en zegt, amai, al het werk ervoor. Maar ik vind dat wel dus heel tof. Ja. Is het niet bevredigender om met allemaal beroepsmensen te werken? Wel, ik
ik werk dus ook met een gezelschap die zijn standplaats heeft in Sint-Niklaas. En dat zijn dus allemaal professionele mensen, dus ook een professioneel orkest, professionele dirigent. Het vergemakkelijkt wel de zaken, omdat zij ook zeer veel weten waarover het gaat. Bij die moet je dus echt er niet op hameren van kijk, je moet je verantwoordelijkheid nemen als solist. Zij zijn daar, ze staan er, zij doen daar alles voor. Het is dan ook heerlijk om met een fenomenaal dirigent dan eens te werken, waar ik dan moet naar luisteren. En dat hij zegt van nee, zo, weet je, daar de piano's, daar de fortjes enzovoort. Ja, dat vind ik dan ook wel totaal anders. Ja. Hoe is het om voorzitter te zijn van een club waarbij je met Vlamingen en Zeeuws-Vlamingen moet werken? Nou, ik ben vorig jaar gevraagd om voorzitter te worden in verband met het aftreden van Mario de Leijzer. En ik moet zeggen dat het dus een uitdaging was om het te doen en het is mij uitstekend bevallen. Ik kan niet anders zeggen dan dat de samenwerking met de mensen uit België, uit Sint-Niklaas en de gastsolisten uit Christian Locovier uit Lochristi en Mark Bersoen uit Brugge en zo en Johan Schatteman uit Wedderen, dat het fantastisch goed is bevallen. En dat we dus ook een goede ontvangst hebben gehad, vooral de laatste weekend, voorlaatste voorstelling in Knokke. Dat is een verademing en ik denk dus dat het publiek in België ontvankelijker is voor de operette dan op het ogenblik in Nederland. Dan tenminste in Zeeuws-Vlaanderen. Waarom? Ik denk, ja, misschien omdat gewoon dus de belangstelling voor operette in het algemeen in België beter is. En de keuze van operetten in Nederland veel groter is, omdat er natuurlijk ook veel opera is. En hier in het Zuidland denk ik dat de belangstelling ook weer tegenvalt, omdat natuurlijk het aanbod in de afgelopen 7 maanden hier, dacht ik, voor 120 voorstellingen betreft. En de mensen toch een keuze moeten maken en dat waarschijnlijk het financiële plaatje ook een rol speelt. Komen jullie uit met het budget? Ik vermoed dat het dit jaar dus slecht zal uitpakken. Dat we misschien niet kitsch spelen zoals afgelopen jaar, maar dat we er waarschijnlijk op toe moeten leggen. Omdat het aantal bezoekers dus veel minder is dan gepland. En dat we dus toch zeker van de subsidie afhankelijk zijn die we dus altijd graag toegezegd krijgen van provinciale staten en van de gemeente. Hoe is de samenwerking tussen beroepsmensen en amateurs? Wij hebben dus als beroeps- of semi-beroeps dus eigenlijk alleen onze hoofdrolzangeres of Christian Locovier. En dan verder dus gastsolisten en het orkest. Het orkest bestaat gedeeltelijk uit beroepsmensen. Onder andere de eerste violist, Xavier Klaas, die ook van het BRT-orkest is. En die samenwerking gaat perfect. Ik kan niet zeggen dat zij zich erop laten voorstaan dat ze beroep zijn, maar het werkt allemaal even prettig samen. Zou je niet het leuk vinden om zelf mee te doen op de bühne? Nee, ten eerste vind ik het regelen achter de schermen leuk en fijn. En bovendien heb ik het idee dat ik helemaal niet zingen kan en dat dan misschien nog veel minder mensen zouden komen. Volgend jaar is de 25e voorstelling van de ZOMA. Zijn jullie al bezig? 25 jaar jubileum. 25 jaar jubileum van de ZOMA. Zijn jullie al bezig met de voorbereidingen? Nee, ik heb wel links en rechts wat gesprekjes informatief gevoerd om te kijken wat we zullen gaan doen. Maar dat in verband met het afnemende ledenaantal, we moeten dus jong bloed erbij hebben, is het de vraag wat zullen we doen en wat kunnen we gaan doen. Moeten we een aparte jubileumvoorstelling geven, naast een gebruikelijke operette-uitvoering, of één show of iets dergelijks met misschien een bekende gast uit Nederland of zo. Dus dat is op het ogenblik nog niet te zeggen, welke kant we daarmee uit moeten.
morgen muss ich wandern. Nach mir, sag du mir, nimmst du dir kein ander? Bye.